voor zijn Steinetzki. Vandaag zitten we weer hier in het schone Valkenburg. Het zonnetje overal weggeblazen. Sylvia heeft het al koud. Eigenlijk spelen we Noeverig hier in Valkenburg in het kader van eigenlijk Steinetzki on Tour, oftewel promotieconcerten van Steinetzki. We hebben al concert gehad in Remung en vandaag dan in Valkenburg. We spelen eerst met de kleine bezetting, met het Sextet. En daarna, ja, echt koud is het hè. En daarna spelen we op een gegeven moment ook met de grote bezetting, oftewel Belgische Steinetzki.